de carbonmassa onderuit. Er was alleen in het voorstel, één stal was geboden, ja, we hebben het vastgelopen. Samen met moeder, dochter geschoten. Dat was het enige wat een hele groot waren. Dat is niks. Is dat flexibel, is dat punt, gaat het allemaal mee. Als je dat zo strak doet, dan zoek je het uit. En helemaal in de volgende morgen. Nee, dan heb ik alle twee handen lang. Ja, min of meer vrij. Dan kan ik opzetten. Zuilboot. Also was halt der Vorteil ist natürlich, die Wasser Meer in staan voor stoppen. Ja. En de voorrijder had het kapot, dat was ook het beste scheuren, daar kon hij niet door kijken. En in de caravan was het daar een stuk, dus dat was net een beetje hagel, was het net kapot. Nee, want mijn vriendin die was voor zijn feest, die pakte de En dan kom je eigenlijk een beetje uit het verhaal af, hè? om die tafel vast te houden. Dus die tafel is nog gewoon hard geworden. Maar niet in het ding zelf. Dan kan je later wel, als je dat weghaalt. Ja, we zijn goede collega's van